Ik wil het even hebben over een app die het leven van middelbare scholieren en hun ouders totaal beheerst en verneukt. En dan heb ik het natuurlijk over buienradar. Nee. Magister. En als je magister zegt, weten alle scholieren en hun ouders meteen waar je het over hebt, zoals Kluun. Het woord magister heeft een naamsbekendheid van 100,0% onder alle ouders. Zo, 100,0%. Komt even een statisticus bij de dokter. Maar iedereen en zijn vader en moeder kent dus Magister. En dat is niet omdat het zo'n leuke app is. Hier, scholen merken magisterstress en gaan scholieren ten onder aan magisterstress. Nou, als je de reviews in de appstores bekijkt, zou je denken van wel, hier, 70.000 mensen hebben de moeite gedaan om een review over de app te plaatsen. Met een mooi gemiddelde van 1,5 ster. Dat is nog lager dan de waardering van snackbar Charmonella. Gadverdamme. Dus, ik ben wel benieuwd, wat is hier allemaal aan de hand? Ik doe mijn jasje uit, het is tijd voor... Ja, Dieptuin Donderdag! Met vandaag dus Magister. Oké, eerst maar even voor die paar mensen die het niet kennen. Wat is Magister? Leerlingen gebruiken het om te kijken welke vakken ze hebben, wat voor huiswerk ze hebben en welke cijfers ze hebben gehaald. Ook staat erin of ze te laat gekomen zijn of hun boeken vergeten waren. En of leerlingen de baard al in de keel hebben. Die app houdt alles bij wat leerlingen doen. Magister is trouwens niet het enige volgsysteem dat scholen gebruiken. Je hebt ook nog Som Today. Dat is praktisch hetzelfde. Maar Magister is verreweg de grootste kindervolger van Nederland. En zij zien zichzelf echt als onmisbaar onderdeel van de middelbare schooltijd. Wij zijn er om je te helpen. Je hele schooltijd lang. We helpen jou begrijpen waar jij je bevindt in jouw avontuur. We zijn er op je laptop, als app en online. Wij heten Magister. En we zijn het leerlingadministratiesysteem van jouw school. De software, zeg maar. Ja, het zijn vaak niet de coolste reclamefilmpjes, toch? Als ze zeggen, de software, zeg maar. Nou. En het klinkt allemaal heel mooi, maar ik heb het idee dat het niet echt aanslaat bij de leerlingen. Humberto Tan hield een peiling in zijn programma. Wie vindt het in de studio hier van... Ik zie heel veel magisterleeftijd hier zitten. Wie zegt van ja, goed idee, afschaffen die hap, magister? Oh, jullie allemaal? Ja, moet ik er wel bij zeggen, als iemand roept afschaffen die hap... is het altijd cooler om meteen je hand op te steken en ja te roepen, toch? Wie van jullie zegt rioolwaterzuivering, afschaffen die hap? Zie je? Voel je die neiging? Ja, oké. Maar ik snap die leerlingen wel, want ze krijgen er een hoop stress van. Ieder moment van de dag kunnen er namelijk cijfers online komen. Maar vroeger, als je een cijfer kreeg, dan wist je... oh ja, volgende week donderdag krijg ik misschien tijdens de les dat cijfer van die toets. Ja. Maar nu kan dat cijfer online komen op ieder moment. Dus wat je ziet, is dat leerlingen eigenlijk voortdurend bang zijn dat er een cijfer online komt. Voortdurend bang voor cijfers. En je denkt dat een puber doelloos zit te scrollen op zijn telefoon... maar eigenlijk gebeurt er dit in zijn hoofd. Cijfers. Maar die cijfers kunnen echt ieder moment komen. Ook 's avonds, in het weekend of tijdens een vakantie. Jeez, dan ga je naar voetbaltraining 's avonds. Even lekker niet met school bezig zijn. En net daarvoor krijg je een pushmelding dat je een 3 hebt voor Duits. Dan denk je toch ook, coño, que pasa, man, hombre. Verneuk toch meteen je avond? Of wat dacht je hiervan? De leerlingen vertellen over het feestje op zaterdagavond... dat geen feestje meer was toen de cijfers voor aardrijkskunde online kwamen. Ja, dat snap ik wel. Sarah, jij had een cola en een 3,5 voor aardrijkskunde. En wat voor leerlingen nog veel meer stress oplevert... hun ouders zitten ook op Magister. Dus die ouders zien dingen over hun kinderen... die de kinderen liever geheim houden. Wat zou jij willen wat ze uit die app zouden halen... wat ze gewoon niet meer van jou hoeven te zien? Aanwezigheid. Ja. Al dus deze scholier live vanuit het winkelcentrum op donderdagochtend. Ouders kunnen Magister ook zelf gebruiken om bijvoorbeeld hun kind ziek te melden. Welkom bij Magister. Stel u wilt Martijn ziek melden. Kies de tegel ziek melden. Nu kunt u Martijn ziek melden door aan te geven of het voor vandaag, morgen of een specifieke dag is. Specifieke dag? Martijn is op 9 februari ziek. Hij heeft heel erg last van dat hij dan net een lang weekend gaat skiën. Ja.
En dit is dan misschien nog wel nuttig, oké, maar ouders kunnen ook meekijken met de cijfers van hun kinderen. En dat doen ze dan ook de hele dag door. Ik ben heel eerlijk, ik heb er heel veel op gekeken. Ik betrap mezelf erop dat doordat het kan, dat ik ook kijk. Ja, dat gebeurt wel eens dat ik mezelf erop betrap, dat ik wel vaak op Magister kijk. Ik keek ook bijna dagelijks, denk ik. Ja, daar ben ik eerlijk in. Echt, en het slaat nergens op, want er stond helemaal niet dagelijks nieuws op. Nee, dat zou er nog bij moeten komen. Dagelijks nieuws. Rusland schendt weer NAVO-luchtruim. En cijfers Esmee uit Almere opnieuw gekelderd. Dus zelfs ouders zijn verslaafd aan Magister en zijn meteen op de hoogte van alle resultaten. Dat is zo anders dan vroeger. Dan kreeg je een paar keer per jaar een rapport en dat liet je dan zien aan de familie in de hoop op een extra zakcentje. Ik kreeg van me allemaal tot €1 als ik de rapport liet zien. Ik krijg vaak een horloge. Hoeveel horloges kunnen mensen hebben dan? Ik heb er nu 7. En ik zie dat het alweer tijd is om aan mijn huiswerk te gaan. Ja. Ga maar weer eens door. Maak jij die taart even af. Dankjewel. En zolang je goede cijfers haalt, is het misschien niet zo erg dat je ouders meekijken. Maar met een onvoldoende wordt het meteen minder gezellig. Vandaag zijn de uitslagen van Guillaume binnen. Shit man, ik had beter verwacht. En die zijn direct inzichtelijk voor zijn ouders. Oké, aardrijkskunde een 3,9. Echt? Ja, dat is echt waar. Jezus, een 3,9? Jongens, doe even. Jongens, kom even en neem even iets van een riem mee of zo. Die ouders weten dus meteen van die onvoldoende. En dat is best wel heftig, want je wilt dat als kind ook even verwerken. Hè? En je verweer op orde brengen. Ja, toch? Hè? Dat een 3,9 eigenlijk een 4 is, daarmee bijna een 5 en dus praktisch een 6. Maar soms weten ouders het cijfer zelfs eerder dan hun kind. Hier, een ouder die haar zoon tijdens zijn les appt, je cijfer voor Frans staat erop. Ten eerste, wat doet die telefoon in de klas? Ten tweede, waarom de fuck zou je meteen je kind appen? Je kind zit in de les. En ten derde, zeg dan ook gewoon meteen het cijfer. Ja toch? Dan moet hij ook nog Magister gaan openen. Weet je hoe irritant het is voor scholieren? Mijn moeder die checkt altijd eerder mijn cijfers dan ik. Dus ik word eigenlijk constant gestalkt. Ja. Het is vervelend, je moeder als stalker, want die weet dus echt waar je woont. Dit gaat zo ver. Ouders die meer weten dan hun kind. Hè? Dus dan moet het kind thuis aan zijn ouders vragen... En mam, hoe ging het op school? Ja, was op zich wel goed. Je hebt een 6,3 voor Nederlands, niks bijzonders. Maar dit is voor leerlingen toch helemaal niet leuk? Kijk, als je bijvoorbeeld te laat komt, dat wil je niet altijd tegen je ouders zeggen. Dan kom ik thuis en dan zegt mijn vader, Jasper, waarvoor is je te laat? En dan moet ik het helemaal gaan uitleggen. Waar is je huiswerk? Waarvoor heb je het niet gemaakt? Wel een beetje dat ik soms denk, oh, wat zou er gebeuren als ik thuis kom? Arme jongens. Overigens kijken niet alle ouders mee op Magister, want ik las dit. Annemarie, moeder van 8 kinderen, kijkt niet meer op Magister. Ja, dat snap ik wel, ja. Dat snap ik wel met 8 kinderen. Dat was geen doen. Dat was geen begin aan. En je kunt denken, ouders zijn gewoon heel erg betrokken. Laat ze lekker. Maar dat is in dit geval niet zo goed voor kinderen, zegt ook de kinderombudsvrouw. Kinderen geeft het heel veel stress. Ze kunnen niet meer hun eigen leven op school. Het hoort ook bij volwassen worden en je een beetje losmaken van je ouders. Dat je ook je eigen fouten gaat maken. Ouders hoeven niet alles te weten. Nee, precies. De kinderombudsvrouw vertelt ook niet alles aan de grote mensenombudsvrouw. Maar dit klopt wel. Als kind heb je gewoon het recht om op je bek te gaan. Te laat komen, je boeken vergeten, Jeffrey in een kluisje opsluiten, hem de maandag pas weer uithalen. Het is allemaal niet fraai, niet doen. Maar dat hoeven je ouders niet meteen te weten. Maar als je zulke dingen op tv zegt, word je gewoon keihard uitgelachen. Als je alles maar blijft controleren van die kinderen. Ze moeten ook zelf fouten kunnen maken. Zelf leren vertrouwen op wie ze zijn en wat ze doen. En als ze af en toe fouten maken en blijven zitten... ja, dat is echt niet het einde van de wereld, lijkt me. Ja, nee, ik ben ook blijven zitten. Het is allemaal goed gekomen. Jan Dino zit veel op Magister, volgens mij. En met hem dus heel veel ouders. RTL Nieuws deed onderzoek. Ja, heel veel ouders die houden van dit systeem. Ze zeggen, het zorgt dat wij betrokken blijven bij wat er met ons kind op school gebeurt. Ja, en Gijs Rademaker kan het weten, want zijn ouders kijken ook nog steeds elke dag naar zijn cijfers. Maar uit zijn onderzoek blijkt dus dat veel ouders Magister geweldig vinden. Zij zien die bezwaren niet zo. Eén ouder zegt bijvoorbeeld, het idee dat het stressvol zou zijn voor je kind vind ik onzin.
Ja, maar het gaat dus zeg maar niet om jou. Toch? Nee, maar ik vind echt niet dat hij druk ervaart. Nee. Dus ja, ik snap wel dat er zoiets bestaat als magisterstress. En weet je waar dat ook door komt? Doordat alles wat in magister staat negatief is. Te laat, boeken vergeten, eruit gestuurd. Magister zegt vooral wat er allemaal niet goed gaat. Ouders krijgen nooit te zien, op tijd, goed opgelet, huiswerk gemaakt, geen crack gebruikt in de kleine pauze. Staat er allemaal niet op. Nou, er zijn een paar scholen die inmiddels de nadelen inzien van magister. Die publiceren bijvoorbeeld de cijfers alleen nog op vaste tijdstippen door de weeks. En dat lijkt me een goed begin. Wat nog veel beter is, de ouders gewoon niet meer laten meekijken met die cijfers. Dat kan namelijk gewoon. Een school in Zeist heeft een paar maanden lang een proef gedaan. Ouders konden niet meer meekijken in het cijfergedeelte van magister. En deze docent legde uit waarom ze dit experiment deden. Omdat er leerlingen aangaven dat zij meer druk voelden vanuit ouders op het moment dat een ouder magister gebruikte. Dus die hadden vaker last van hoofdpijn, buikpijn of zich misselijk voelden of slecht in slaap konden vallen. En zelfs dat ze meer medicijnen gingen gebruiken. Ja, zo te horen heeft magister dezelfde effect als kijken naar een Tweede Kamerdebat. Maar holy shit, gezondheidsklachten doordat je ouders magister gebruiken. En dan is het ook niet zo gek dat kinderen op die school in Zeist heel blij waren met die proef. En ze konden cijfers gewoon zelf aan hun ouders vertellen. Ik vond het wel chill dat ik sowieso wel eerst de cijfers wist. Dus niet dat ik thuis kwam en dat mijn moeder het al wist en ik zelf nog niet. Het geeft gewoon veel minder druk. Je hebt gewoon minder stress en ja, je kan het je ouders ook zelf vertellen. Het is dan ook gewoon fijner om het zelf te vertellen dan dat ze gelijk gewoon uit school het al gelijk kunnen zien. Het geeft gewoon een soort vrij gevoel. Ja, wat lekker toch? In mijn tijd moest je voor een vrij gevoel gaan liften naar Parijs. Nu kun je gewoon stoppen met magister. En die proef beviel supergoed. Niet alleen de kinderen, maar ook de ouders en leraren waren blij. En daarom besloot de school dat ouders definitief geen toegang meer hebben tot de cijfers. Dus dat zijn 2 verbeteringen. Op een vast moment de cijfers erop zetten en de ouders niet meer laten meekijken met de cijfers. Waar magister trouwens ook een slechte invloed op heeft, is schermgebruik. En we waren net zo lekker bezig om die leerlingen een beetje van hun telefoon af te krijgen met dat telefoonverbod op school. Gaat dat goed trouwens? Ja, als je 2 telefoons hebt, ga je eens gewoon geven en de ander doe je het gewoon ergens in diepe zak of zo. Doe je dat ook? Nee, ik ga de moeite niet doen om 2 telefoons mee te nemen. Oké. Dit is de opperpuber, toch? Precies weet hoe je het systeem kan naaien, maar te lui zijn om het te doen. Nou, die telefoons zijn dus weg, maar dat betekent niet dat leerlingen niet meer achter een scherm zitten, want zo ziet een klaslokaal er tegenwoordig uit. Oké, allemaal even de mobieltjes weg en dan klappen we even de laptop open. En waarom hebben ze allemaal een laptop? Nou, onder andere vanwege magister. Want kijk, veel scholen gebruiken magister ook voor lesopdrachten en belangrijke berichten. En ja, op zo'n scherm staat natuurlijk nog wel meer dan alleen magister. Dan kan je gewoon zeggen dat je school op je iPad doet en dan ga je gewoon op Snapchat. En je kan ook gewoon WhatsApp downloaden, je kan ook Snapchat. Je kan eigenlijk ook alles doen op je laptop. Ja. Dit was tijdens de les Minecraft en burgerschap, denk ik. Oké, scholen moeten dit echt anders gaan regelen. Tuurlijk, docenten moeten ergens de administratie bijhouden, maar dat hoeft echt niet met pushmeldingen en met gesnitcht dat Milou een keer te laat is gekomen. Hou het gewoon bij een paar rapporten per jaar die je aan je ouders laat zien. En ja, dat kost een paar horloges, maar dat is dan maar zo. Maar goed, zolang ouders kunnen blijven meekijken, vind ik dat we het op zijn minst wat eerlijker moeten maken. Want ouders weten nu alles van wat hun kinderen uitvoeren op school. Vind ik ook dat kinderen alles mogen weten van wat hun ouders doen op hun werk. En wat blijkt nou? Ja, enthousiasme in de zaal, nu al. Maar wacht even, daar is dus al een hele app voor. Wij zijn er voor jou. We helpen je te begrijpen waar jouw ouders zich bevinden in hun avontuur. Wij heten Pa en Ma Gister. We zijn het ouderadministratiesysteem. De software, zeg maar. Met Pa en Ma Gister krijg je met 1 druk op de knop inzicht in de werkzaamheden van je ouders. Van functioneringsgesprekken tot salarisstroken. Jij bent meteen op de hoogte. Zie hoeveel mailtjes er vandaag zijn verstuurd. Hoeveel er daarvan onnodig waren. En hoeveel er geen bijlagen hadden. Ontvang direct een melding als je vader weer eens goeie 's morgens of goeiedagschotel heeft gezegd. Krijg inzicht in de agenda's en belangrijke afspraken. Wat moet papa met die Chantal? En waarom staat mama volgende week voor het medisch tuchtcollege? Pa en Ma Gister. Want jouw ouders gun je toch ook geen privacy? Ja. Wel zo.